Voor de eerste keer georganiseerd door schutterij Oda uit Boshoven beginnen zondag. Harry Karis' leven staat in het teken van de schutterij. De laatste jaren draagt hij de eretitel van generaal. Al 36 jaar lang vindt hij vriendschap en kameraadschap bij de schutters. Ik ben er ingerold via mijn schoonvader. Ik had verkering hier in Boshoven en mijn schoonvader was bij de schutterij en mijn schoonbroer ook. En langzaam muziek kom je er ook bij. Hoe oud was u toen? Ik was 31 jaar, nee, 35 jaar toen ik bij de schutterij kwam. Het leuke, de vriendschap, de kameraadschap. Dus echt een schuttersfamilie is een hechte gemeenschap. En dat is net het leuke ervan. Vriendschappen gaan met de tijd mee, maar andere zaken zijn heel anders dan vroeger. De kledij op eerste plaats. Vroeger had je niets zitten. Op deze foto zie je ook dus dat één man had een uniform en de rest had gewoon een pet of niks. En nu zijn het allemaal prachtige uniformen. Bovendien, vroeger had je een paar tamboers, dat was het hele muziekkorps. En nu heb je zoals Borsel een drumvervaren, dus een groot korps. Nu is het echt heel serieus allemaal. Er wordt ook geluisterd. Vroeger, ja, als de commandant kan wel iets zeggen, er werd nooit naar geluisterd. Nu wel. Dat is echt serieus. Ook thermometeren die voorop loopt voor het korps loopt, daar wordt echt naar geluisterd. En zo hoort het ook. Schoenen. Ik denk dat ze mijn rechter toch ook doen. In het begin hadden we nog een uniform van een paar honderd gulden. En als je ziet, de huidige uniform, die kostte 2000 per stuk. En als je dan de jeugd hebt, die er ieder jaar uitgroeien, ja, dan moet weer nieuw komen. En dat loopt erg in de peren. Harry Karis draagt geen gewoon schuttersuniform. Het is het tenue van een generaal. Hoe word je generaal? Je wordt benoemd door de ledenvergadering, op voorstel van het bestuur. En dat word je als je iets gepresteerd hebt. En wat heeft u gepresteerd? Ja, wat heb ik gepresteerd? Ik ben voorzitter geweest. Maar tijdens mijn voorzitterschap is nog heel veel ontstaan. We hebben een drumvervaring gekregen, een grote. We hebben prachtige uniformen. We hebben een eigen clubhuis gezet. Dat is allemaal tijdens mijn periode gebeurd. Generaal blijft zo lang als je bij de schutterij blijft, zo lang als je leeft. Dus ik blijf ook bij de schutterij tot aan mijn dood, maar dan blijf ik ook generaal. Mocht ik niet meer mee kan lopen, ik een uniform heb, dan word je zogenaamd generaal buiten dienst. Zoals mijn schoonvader, die leeft nog steeds, die is er bijna 90 en die is generaal buiten dienst. Het OLS-terrein is volop in opbouw. Heel Boshoven steekt vrijwillig de handen uit de mouwen. Door de vele bestuursfuncties binnen de schutterij zou je bijna vergeten dat de generaal zelf ook jarenlang op het OLS geschoten heeft. Door zijn leeftijd, bijna 70 jaar, is dit verleden tijd. Hoe vaak heeft u nou zelf hier gestaan? Deze wij nog nooit, maar geschoten 21 jaar in de eerste zelfstand. En wat voel je nou als je hier staat? Spanning, hè? Heel veel spanning. Want het gaat om de grote eer en iedereen wil hem graag eens een keer winnen. De schutterij speelt een centrale rol in zijn leven. Dat de commercie steeds belangrijker wordt, heeft zijn nadelen. Als je ziet dat wij aan sponsoring, dus in natuur en in geld, de stichting heeft daar bijna 2,2 miljoen bij elkaar gedaan. Ja. En dan zeggen we, haal je vandaan? Ja, inderdaad. En je maakt je toch wel zorgen ook voor de toekomst. Kan dat zo door blijven gaan? Ik weet het niet. We zitten, Weert is voor de eerste keer door S binnen de gemeentegrenzen gehaald. Dat is de eerste keer. Dus de mensen zijn echt, willen wat doen ook. En dat blijkt wel uit de sponsoring die met elkaar gedaan is. Maar als het een klein dorp is, ja, ik wil eens meemaken hoe dat gaat dan. En daar maak ik mezelf ook een beetje zorgen om. Zijn de OLS commercieel gezien zeer modern en bij de tijd? Op andere gebieden blijken de feesten toch nog zeer conservatief. Vrouwen zijn anno 2001 uitgesloten bij het schieten. Ik heb gehoord dat uw dochter ook heel goed kan schieten. Dat kan ze ook, ja. Gaat ze ook meedoen? Zijn er ook vrouwenteams? Op de OLS niet, hè. Nee, dat mag niet. Een vrouw mag niet meeschieten in de eerste zesde. Dit is echt een mannending. Het is een echt mannenwereld. Hoewel de vrouwen zijn erbij. Ze lopen in de optocht mee, ze maken tensters, ze lopen ook in het korps mee, ze lopen als schutter mee. Er zijn ook geweerdragers bij. Ja, dat mag allemaal. Maar ze mogen niet schieten op de OLS. Als u dit nu ziet, vindt u het nou niet jammer dat die tijd eigenlijk voorbij is voor u? Ja en nee. Ja, het is een hectische tijd. Er moet ontzettend veel georganiseerd worden. Er wordt meer mankracht gevraagd, wordt voor alles wat je geëist. Ja, kijk, en op een gegeven moment is dat toch op, voor mij niet zozeer, maar voor onze medewerkers.
Ik denk dat er wel bij zijn die op hun tenen gaan lopen op het ogenblik. En ja, en nee, ik zou het toch graag nog eens meemaken. Echt, dat is prachtig. De opening van het Oud-Limburgs Schuttersfeest in Boshoven bijgewoond. Een hoogtepunt vanmiddag was de optocht van alle 164 deelnemende schutterijen uit Nederland en België. 10 maanden lang is schutterij Sint Oda uit Boshoven met de voorbereiding van dit 68e OLS bezig geweest. Ruim 1600 vrijwilligers zetten zich in, zodat vandaag alles op rolletjes loopt. En vanmorgen was het dan zover. In het bijzijn van talloze belangrijke mensen uit Nederlands en Belgisch Limburg werd het OLS 2001 officieel geopend. Traditioneel wordt het OLS geopend met openingsschoten. Gouverneur van Voorst en burgemeester Majoor van Weert deden hun best een bulke te raken. Ik heb hier het vlaggetje, hè, dus dat heb ik er zomaar in 1 keer afgeschoten. Ja, met deze 2 handen is dat zomaar gelukt en dit oude oog. Dus ja, ik ben laaiend enthousiast. Hoogtepunt voor de duizenden bezoekers was vanmiddag de optocht van alle deelnemende schutterijen. Onder grote belangstelling trokken koninginnen en bielemannen door de straten van Boshoven. Maar het OLS gaat natuurlijk om den Wie neemt hem dit jaar mee naar huis? 167 schutterijen uit Nederlands Limburg en Belgisch Limburg strijden erom. Een kleine kans voor België. Kleine kans maar? Ja. 130 schutterijen tegen 34. Wat denk je wat het is? Als er in België 1 misschiet, moet er Holland 10 misschieten. Dan komt je aan het resultaat. Wie gaat hem dit jaar winnen? Nou, ik denk haast klimmen. Bij ons de bond van Sint-Gerardus. Die hebben goed geschoten afgelopen schuttersfeesten. En ik denk dat die wel een kans maken. Jullie waren vorig jaar tweede en dit jaar eerste? Laten we zo zeggen, er zijn 164 verenigingen. Dus dat wil ook zeggen dat er 164 kanshebbers zijn. Maar we zijn wel redelijk optimistisch op een goede afloop. Dus, Maar jullie zijn wel een van de favorieten, hè? dat zegt de media. Dus dat zeggen we zelf niet. De zon schijnt, fijn weer en we maken er een fijne dag van. En we zien wel hoe ver we komen. Ik hoop dat we dat volgende week terug kunnen komen, in ieder geval. De winnaar mag volgend jaar het OLS organiseren. En dat lijkt ieder jaar een steeds grotere klus die miljoenen kost. Tijdens opbouwen zijn misschien wel eens wat hectische momenten en dan wordt er wel zo met een lach in de mond gezegd van hadden we er maar naast geschoten. Maar ik denk als we straks weer volledig mee mogen doen aan de wedstrijden, dat we er toch weer opnieuw voor zullen gaan. Ja, en wie gaat hem dit jaar winnen? Ik zou geen naam durven te noemen. Ah, kom. Nee, echt niet. Wie is favoriet dan? Nou, ik heb de laatste tijd wat minder tijd gehad voor erbij te houden, omdat je met de organisatie hier bezig was. En ik zou absoluut nog geen namen durven te noemen. Maar ik wens iedere schutterij die vandaag hier deelneemt veel succes toe. Stuiven. Ja, wat een weer hier op Boshoven was, dat kunnen wij eigenlijk best zelf zien. Daar hebben we geen kaart voor nodig. Het was prachtig weer, stapelbewolking, maar ook strak blauwe luchten. Ja, ze hebben hier op Boshoven gezorgd voor droog weer. Sint Clara bezorgt Sint Oda op Boshoven wongerschoen weer. Het wordt lekker warm en dat hebben alle Limburgse schutterijen en het publiek natuurlijk geer. En dat zit hier ook achter mij, die schutterijen. Het talrijke publiek genoot hier van prachtig weer op Boshoven. Het weer vanmiddag hier op het schutterterrein, dat al een beetje dus droog begint te worden. Zo'n 23, 24 graden, aangenaam warm. Matig briesje uit het westen, vanaf het spoor hier aan de linkerkant, hoe de Intercity voorbij raast. We gaan kijken, de vooruitzichten. Vanavond en vannacht, dan blijft het tot een uur of 10 hier vrij zonnig. Temperatuur boven de 20 graden. Vannacht hebben we eerst opklaringen. Het werd vrij fris met zo'n 12 graden. Later komen er vanuit het westen weer een paar meer wolkenvelden, maar het blijft droog. En dan het weer voor morgen. Ja, de schoolvakanties beginnen morgen. Het ziet er gunstig uit. Morgen zomerswarm, droog weer. Nog wat warmer dan vandaag, een graad of 25. Stapelbewolking, strak blauwe lucht en slechts een zwakke noordelijke wind. Dinsdag is het ook lekker zomerswarm. Temperaturen gaan dan zelfs naar de 27 graden. Ook ten volop zonnig en zomerswarm. En
ook dan hebben we een matig oostelijk briesje. Daar werd nog droge lucht mee aangevoerd en dat vult dus aangenaam warm aan. Dan het weer voor woensdag. Dan werd het al een beetje druk het weer. Wind gaat uit het zuidoosten gaat flink toenemen. Daarmee wordt vochtige lucht aangevoerd. En later op de dag dan is er kans op onweer. Maar ik denk dat vooral donderdag de kans op onweer duidelijk gaat toenemen. En dat werd het ook echt druk het weer. Dan rollen dan nog net 25 graden. Maar de dagen daarna dan gaat het heel geleidelijk iets afkoelen. Kortom, de komende dagen vriezomers en later op woensdag, donderdag dus die onweersbuien. En wat het volgende week hier op Bosshoeven met het kavelen gaat weren, daar is er eigenlijk niks over te zeggen. Dat zijn we later volgende week wel. Vanuit Bosshoeven wens ik u een hele fijne avondje. Heeft u het gezellige interieur inmiddels al herkend? Dit is de plek waar de afgelopen 1,5 jaar zo'n beetje de weerspreuken vandaan kwamen. Nou, u kunt zich voorstellen dat Annie zich niet alleen bezighoudt met weerspreuken. Annie is al ongeveer 10 jaar druk in de weer met haar volkskundig educatiebureau. Zo zeg je het toch goed, Annie? Dat klopt. Volkskundig bureau Nostalnu. Niet alleen nostalgisch, maar ook eigentijds. En aan dat volkskundig bureau is een museumcollectie verbonden. En die museumcollectie, daar probeer ik het vrouwenleven in Limburg met vast te leggen van 1850 tot 2000. Heel belangrijke stukken zijn dan wooncultuur, eet- en drinkcultuur en met name kleedgedrag. En dat kleedgedrag, daar kent ze met weer alle kennis doet. En daar gaan we het straks over hebben, na de weervraag. Ja, stop de muziek maar, want we gaan beginnen aan een hele speciale schoolweervraag. Niet waar, juffrouw Ellie van de Dr. Poel School in Kesselijk? Ja, Thijs, dat klopt. We hebben jou uitgenodigd om als oud-leerling de laatste schoolweervraag te beantwoorden. Ja, dat doe ik heel graag, want ik heb namelijk van juffrouw Ellie hier op deze school zo'n 25 jaar geleden les gehad. En dit is ook de 25e schoolweervraag. Nou, ik ben heel benieuwd of groep 7 en 8 ook zo braaf is als wij destijds waren, eind jaren 70. Wie had er trouwens dan een vraag? Hoe word je nou eigenlijk weerman? Ja, het belangrijkste is een hele goede basis. Nou, dat kun je dus heel goed hier op de basisschool in Kesselijk krijgen. Op de middelbare school dan moet je eigenlijk de exacte vakken gaan kiezen. Wiskunde, natuurkunde, die zijn heel belangrijk, minstens op HAVO-niveau. Daarna heb je een paar mogelijkheden. Je kunt bij het KMI gaan, de basisopleiding meteorologie volgen. Die duurt 2 jaar, dan kun je ook het weer verwachten. Maar je kunt ook naar de universiteit gaan in Utrecht, Amsterdam of wat ik heb gedaan in Wageningen. Daar heb je speciale studierichtingen meteorologie en dan kun je wat dieper ingaan op de weerkunde. Ja, dat is toekomstmuziek voor de toekomstige weermannen en weervrouwen. Maar voor dit moment zou ik zeggen, op naar de vakantie! Kleding is door de eeuwen heen een steeds belangrijkere rol gaan spelen binnen onze samenleving. Was hetgeen men enkele eeuwen terug aandeed alleen nog maar functioneel, tegenwoordig bepaalt kleding het modebeeld. Maar hoe modebewust men tegenwoordig ook is, één ding staat voorop. We passen onze kleding al eeuwenlang aan op het weer. Nou, dames en heren, ik stel u even de tand voor. Dit is de tand, ze is nu 1950, wie ze gekleed is. Even door de seizoenen heen. Ze zit nu in de winter. Ze heeft dus de bontjas aan, de bontje hoort op. Daarbij kan ze de mof dragen. De grote mof, lekker warm hang. In de mof zit een moffenkruikje om die warm water of olie in te doen. Dan kan ze de hang lekker warmen. Daarbij heeft ze de bontsteveltjes aan. Dan dreugt ze het steufje met naar de kerk om de veut op te warmen. Dan doet ze het kuiltjes in. Dat zet ze op de kerkbank. En dan zit ze lekker warm. Dan de honger dreugt ze natuurlijk het wollen hummen. Gestrikt van schapenwol. De lang kousen, lang gestrikte zakken met een extraatje voor de jarretels aan vast te maken. Onder dat hummen of over dat hummen moest ze weten, kan ze zich nog een kroeg brengen. Met een reemke aan, moest ze lekker warm water in de rug of in de boek. De wollen boekstreuver. Onder of over de kousen nog de kniewarmers. En als je het dan nog koud hebt, dan weet ik niet wat ik nog moet benen. De winter is voorbij, we gaan het voorjaar. De zon komt, de tand heeft zich gekleed naar het voorjaar, anno 1930 dit keer. Ze heeft zich met Porsche de nieuwe zomerhoed al gekocht. De lingerie is veranderd, de wollen box liggen in de mottenkas. Ze heeft zich een kastkorselet anno 1930 van zie. Daarbij een paar kantje hijsjes, niet voor de warmte, voor de kou, maar voor de chic.
En natuurlijk mogen ze niet bruin worden, want dan koop ze zich daarvoor een parasolletje. Deze parasol is ongeveer rond 1900. En omdat ik zeg de ganse eeuw moet beslagen werden, gaan we nu in 1960. En er zijn hier een paar voorjaarshuisjes waar de koningin van Engeland nog jaloers op zou zijn. Het is zomer, heet, de zon schijnt. We gaan naar het strand. We gaan kijken naar de badmode van de afgelopen eeuw. De tante had een badpak aan uit de jaren 20. Natuurlijk heel netjes met een rukje eroverheen. En daarbij had ze de zwemvleugeltjes. Die kan ze opblazen om te leren zwemmen. Dan hebben we een badpak uit 1930. Een wollen badpak. En daar in de jaren 30 dan hebben ze een zwembandje al erbij. Dat is al luxer als dat vleugeltjes gebeuren. In de jaren 50 hebben we het ballonbroekje bij het badpak. En uiteindelijk in de jaren 70 het pikanter, de topless. Het is herfst, het regent, het stormt. De tante heeft zich de cabot aangedaan, de grote kapmantel. Dit is de achterkant. Die muts die kan ze over de hoed herhangen. Dat is zo extra zo breed gemaakt. En daarbij draagt ze natuurlijk een paraplu. Dit is een paraplu uit die tijd. Dit is 1880 ongeveer. En dan hebben ze hier een grote damasten paraplu met een prachtig dessin. Dit is de waarde moeder. We noemen die zo, omdat hier de zusters in het klooster die grote paraplu's droegen. En die heeft van binnen een prachtig stel baleinen, een heel apart systeem. Dan hebben we hier uit diezelfde periode, als het niet zo verschrikkelijk koud is, de grote omslagdoek. Een prachtige herfsttinten, een grote doek die ze ook droogt als mantel. Die ze dus op allerlei manieren om kan slaan. Een prachtig exemplaar uit de 19e eeuw. Daarbij dreugt ze klompen tegen de prats, door de prats te lopen als het regent of stormt. Maar in de 30er jaren houdt ze al wat luxueuzer en dan kan ze zich de rubberen overschunkjes aandoen. Dat is alweer wat later. Dan hebben we hier we gaan door de ganse eeuw weer, uit de 70er jaren, een regenkapje, regenmutsje. En wat we allemaal nu nog kennen en wat al vanaf de 50er jaren is, het plastic regenmutsje. De weersgesteldheid op de eerste zondag van juli is natuurlijk van groot belang voor het Oud-Limburgs Schuttersfeest. Droog weer is die dag wel het belangrijkste voor de optocht en dat is gelukkig meestal het geval geweest. Ook hier tijdens het laatste oorles van voor de oorlog in Tegelen op de 2 juli van 1939. Ook de Ooie Limburger even verderop in Bezel in 1953 hield het droog en dat bij een heerlijk zonnetje en bijna 25 graden. 4 jaar later was dit veld aan de Maas opnieuw het decor voor het oorles, maar toen was het met 33 graden bloedheet. In ijs was het voor de schutters pas goed raak, want in ijs was het 2-maal prijs met tropische hitte. Dit zijn beelden van het oorles in 1973, bij volop zon en ruim 30 graden, waarbij ook deze vendelzwaaiers geen verkoeling konden brengen. 10 jaar later, in 1983, vond het oorles hier in ijs opnieuw onder tropische weersomstandigheden plaats, met hierdoor vele dorstige kelen. Puffende schutterijen bij ruim 30 graden bevolkten dus ook Bezel in 1957, Leverooy in 1961, Brunsum in 1991 en Stokkum in 1994. Maar het heetste oorles in Nederlands Limburg na de oorlog werd gehouden op 4 juli 1976 en wel in Herteool, toen het op die zondagmiddag midden in een lange hittegolf maar liefst 35 à 36 graden werd. In 2000 haai Bolderum, maar waarschijnlijk ook het slechtste oorlesweer van de laatste decennia. Veel wind en ook veel regen bij slechts 15 à 16 graden. Vergelijkbaar koud, nat en winderig weer was er ook bij het oorles van Schaarsberg in 1978, Ubaksberg in 1972 en Tegelen in 1965. Ook tijdens het oorles van 1954 in Margraten wilden deze prachtige uniformen en het publiek het niet droog. Tussen de buien scheen dan wel de zon en werd het toch nog ruim 20 graden. Meestal ontvangt de eerste juli-zondag aangename temperaturen, zo tussen de 20 en 25 graden. Ook hier in Wielrie op zondag 7 juli 1974
Enige bewolking is gunstig voor de schutters, want zo tekenen de bulkes zich goed af tegen de wolken. Brengt de juli zonnebrand, dan lachen de boeren op het land. Weer moeten we ons tegen zonnebrand beschermen. En daarvoor heb ik hier een prachtige zonnehoed metgebracht. We hebben het toch de hele tijd over kleren gehad. Jongens, pak eens even aan. Want ik heb ook nog een parasolletje bij me. Tegen de zonnebrand op het strand moeten we ons ook het parasolletje metnemen, want er mogen niet bruin weer in het gezicht. Tenminste in de 19e eeuw niet. Dat was hem dan, de laatste weerspreuk voor dit seizoen en de laatste aflevering voor dit seizoen. Wat ons betreft, wat het hele Waddenweerteam betreft, graag tot de volgende keer. Tot een volgende keer. Lord, het misgeerde maakte mij. Als die schutters gewoon marcheren door op bossen, vind je van eigen sturen vrij. OLS, OLS, en geef het goed hebben dit jaar is. De tummig nog eens goed door op bossen, Lord, het misgeerde maakte mij. 1000 schutters en tienduizenden toeschouwers kwamen gisteren naar Boshoven, gemeente Weert, om het Oud-Limburg Schuttersfeest mee te maken. De regels bij het schieten zijn keihard. Als één bulk niet wordt afgeschoten, kan de hele schutterij inpakken en vertrekken. Van de 164 schutterijen bleven er gisteravond 17 in de race. 12 uit Limburg, 4 uit België en 1 Brabantse schutterij uit Budel. Zij mogen nu de hele week dromen om de felbegeerde num mee naar huis te nemen. Ja, meneer Vermeend, wat doet u hier? U bent verdwaald? Nee, ik ben niet verdwaald. Ik ben hier uitgenodigd om dit evenement bij te maken. Echt mee te maken. Echt fantastisch is het. Is het de eerste keer dat u hier bent? Het is de allereerste keer. Ik heb het nog nooit eerder gezien. Prachtige schutters, mooie muziek, prachtige kostuums. U weet wat OLS betekent? Schutters. Groot succes vandaag? Ja, ik heb nog geen indruk over de bezoekersaantallen, maar zo'n volle wei heb ik in al die 40 OLS'en die ik meegemaakt heb nog nooit gezien. Dus je zit in een gelukkige mens. Het is natuurlijk geweldig als een organisatie door 10 maanden hard werken zoveel publiek krijgt. Dat is geweldig. Hey, wat heeft u met Limburg? Want we zien u ook altijd met carnaval, nu bij het OLS. U wilde in Limburg komen wonen? Nee, voorlopig niet. Ik vind het een heerlijke provincie. Er gebeurt altijd wat. Prachtige evenementen, carnaval dit. Veel culturele evenementen. Ja, het is gewoon een heerlijke provincie. Zo, je hebt gemist? Ja. Wie kwam het? Ik denk dat de wind je even getoeken heeft. En dan ging hij over de stekker, ja. De reuver? De reuver, ja. Duidelijk de reuver, ja. En wat denk je dan op dat moment? Ja, 1000 jaar genoeg van met. En in die jaren hebben ze als dukkermes geschoten. Nou, de wereld vergeten heb ik ook niet. Maar wel balen? Ja, het baalt natuurlijk. Van zo zijn we uiteindelijk voor de jonge jongens. Maar vorig jaar opnieuw, ja. Wie komt dat er nog zoveel schutterijen zijn afgevallen? Ja, dat komt heel waarschijnlijk, ik zal maar zeggen, voor 100% aan de wind. Dus de warken naar ver en naar achter gaat gaan. En dat is de grootste oorzaak. Je hebt gemist? Ik heb gemist, ja. Wat gebeurde er? We moesten dan maar. Dan was het precies niet neer gegaan. Maar ik ga er nog niet veel middenin en ik strijk en of ik dan even die of wat er gebeurt is, geen flauwe verklaring veel. En hoe? Ja, we gaan vandaag naar binnen of ze een paar pilsjes drinken of niet. En is het voorbij? Dan is het voorbij, ja. Volgend jaar beter. Is de druim dan ook een degel of heb je nooit een druim gehad? Ja, de druim is altijd om een keer één eerste te weren. Maar we zijn nu met een ganz jong team begonnen, dus dit is voor ons het eerste jaar. En we hebben gezegd we gaan om 3-4 jaar voor weg, een 3 of 4 jaar plan.
dan wil voor jou werken. En het ruim dat blijft, dat zeker blijft, natuurlijk. We zijn nog jong, hè, dat is verschil. Dankjewel. Ja. Het OLS is wonderschoon. OLS, je moet je bezig. Laat het niet schieten, maakt het mij. Als die schutters komen marcheren door het bos, vind je wat eigen stuurderij. Dames en heren, 181 punten. Mooi. Hoe meer dat eraf vallen, hoe meer spanning dat er toch wel op de schutters komt, toch wel. Ja, en hoe ga je daarmee om? Gewoon rustig blijven, kalm blijven en gewoon ieder op zijn gemak laten en de punten goed aankijken. En niet trekken voordat je dat punt zeker in de ring hebt en dan kalm die trekker overhalen. En u bent de laatste schutter, is dat nog extra lastig? Dat is extra een spanning, je weet dat iedereen staat te kijken op die laatste 3 bolletjes en zeker die 18e. Dus inderdaad een extra belasting, ja. Tegenover de eerste en de laatste schutter is wel het moeilijkste en de andere schutter is iets makkelijker, ja. De schutters die hier staan, die hebben al verschillende OLS'en met gemaakt. Dus die kennen het klappen van de zweep. Het werd tijd dat er eens nog maar sneeuw gaat. Dat is er nog nooit geweest. Dus ja, ik denk dat ik wel blij zal zijn. En de hele vereniging met mij als ik zeg van ja, we willen hem gerne neerhalen. Zo, het is gelukt? Is weer gelukt. Wordt lastig? Nee, ze stonden lekker boven. We hebben een heel zwaar seizoen achter de rug en we hebben de laatste 14 dagen hard moeten werken om het team toch fatsoenlijk te motiveren om de Belgische onder te kunnen krijgen. We zijn er echt blij mee. Laat het niet schieten, maakt een mij. Laat het niet schieten, maakt een mij. OLS, je moet je bezig. Laat het niet schieten, maakt een mij. Als die schutters gaan marcheren door het bos, vind je van eigen stuurderij. OLS, OLS, en geef het hoe dat dit jaar is. De mag nog eens goed door het bos, laat het niet schieten, maakt een mij. Laat het niet schieten, maakt een mij. ...17 schutterijen zijn er in de race bij het Oud-Limburg Schuttersfeest. 12 uit Limburg, 4 uit België en 1 uit de Brabantse Budel. Iedere schutter droomt ervan om ooit de num mee naar huis te nemen. Morgen valt in Boshoven de ontknoping tijdens het kavelen. Een van de kanshebbers is schutterij Sint Martinus uit Azeraai. Dit Roermondse kerkdorp won ruim een halve eeuw geleden het OLS. Maar van die generatie is bijna niemand meer in leven. Ze zeggen, iedere schutterie moet de AI Limburger ooit een keer gewonnen hebben. Jij hebt dat in 49 gedaan. Dat klopt. Maar ja, dat zijn de oudere generatie wat het gewonnen heeft. En van die shutters leven er momenteel nog maar 2. Dat zijn de gebroeders Geurts. Dat is Jan Geurts en Tjei Geurts. Dat zijn 2 ooms van mij. Dat zijn nog de enigste 2 wat daarvan in leven zijn. En eigenlijk van de hele A-generatie is bijna niks meer van over. Wat jij dit werken zakelijk, mevrouw? Hopelijk winnen ze. En dan? Je hebt lever, 100% azelroooi en 99% met sneeuw. Wie lastig is het om door te schieten? Ja, wie lastig is het? Is dat hongerden mensen, hè? Ja, daar moest op dat moment eigenlijk niks van aantrekken.
dus ik denk de wens van iedere shutter voor dat ooit een keer met te maken, voor dat heel veel festijn te winnen en te mogen te organiseren. Daar droomt ze van? Ja, druimen. Dat is zich veel waard. Ik druim niet gauw. U druimt niet gauw? Nee. U kunt het? Ja, altijd vroeg wakker als het mooi is. Hè. Dus weinig tijd voor te druimen. Droomt ze wel eens van de naaie Limburger? Wat is druimen? Of ze zouden wel met te doen, maar nee, dat ik van druimen. U hoeft ze niet per se te winnen. Ja, voor zijn content bij de eerste tegenschot. Ja, dat druimt ze precies. Dan kun je eigenlijk nu zo niet recht een antwoord op geven. Een groot feest? Ja, dat waarschijnlijk waar, ja. En misschien moesten kroepen, dus... Van dat? Ja, is toch een klote natuurlijk. Er werd natuurlijk een extra glas bier gedronken. En we drinken van sowieso al een glaasje. Daar zijn we niet vies van. Wie valt jij? 4 pillen en 1 donker. Drink het bier uit zijn kade, drink het bier uit zijn kade, drink het bier uit zijn kade, drink het kaas, drink het kaas. Drink het bier uit zijn kade. Stel dat Ger nu mist zaterdag. Ja, dan heb ik gemist. En dan? Ja, en dan drinken we erop. En gewoon even goed weer, want leven gaat toch weer. Leven blijft niet zo, zo'n ding eruit. Het is tenslotte nog altijd een hobby, wat we doen. En we doen hem geer, voor we er veel voor over. Hoe is toen zo dat de man mist? Dan heb ik pech gehad. Of dan hebben we allemaal pech gehad. En, ja, ik hoop natuurlijk niet dat dit gebeurt, maar dan zal toch bij die verenigingen, bij die 17, zal er nog ergens 16 moeten missen. Doet het meer pijn als een zangers missen dat ze zelf mist, of maakt dat eigenlijk niet zo goed? Ik denk dat ze zelf mist, dat ze toch wel eigenlijk helemaal door de grond geeft. De factor geluk, dat zal met ons met moeten blijven. Wie groot is dat factor? Dat is heel groot. Dat is voor iedereen heel groot. Dat is niet dat ze zeggen, ik doe dat even. Dat klopt niet. Dus ik niet de beste wint, degene met het meeste geluk dat wint? Die met het meeste geluk te wint. Want hij hield ook de factor geluk wat de misser. De misser kreeg iedereen een keer. En dat is gebeurd. En de ene kreeg hem vroeg, de ene kreeg hem laat. Maar hij zal komen. En heb ze het geluk dat ze was Lesterbus. Dus dan hebben ze hem niet. En ja, dan hebben ze hem gewonnen. OLS, OLS. En geef het whatever dit jou is. De nog eens goed de dom op bossen. Laat je het niet schieten, maakt een mij. Laat je het niet schieten, maakt een mij. Goedenavond. Dunham gaat na 3 jaar weer naar Belgisch Limburg. Na een wonderbaarlijke ontknoping won vandaag schutterij Sint Harlindes en Relindus uit Ellicom. Aan het begin van de middag waren er nog 4 van de 164 schutterijen in de race. En binnen enkele minuten misten schutters van Maasniel, Azenraai en Nattenhoven, waardoor de Aaie Limburger toch nog werd gewonnen door de schutters van het Belgische Ellicom. Dit is het winnende zestal van de Belgische schutterij. Zonder problemen schoten de mannen in een razendsnel tempo de bulkers eraf. Het zat eraan te komen. Ja, u voelde zich zeker? Ja, het ging vrij goed. Dus we zijn er vlot door gegaan. Straks de eerste rondes, ook de eerste 5 rondes. We waren om 12 uur klaar. Voor die anderen hebben ze de tijd nog omgezet. Dat ze konden klaarkomen. Maar we hebben geen problemen gehad. Geen last van de wind? Nee, we hebben gewoon een stempel van wat we schieten op het Bonsfeest, de kleine wedstrijden, aangehouden. En er was geen enkel probleem. Meneer, bent u een van de schutters? Nee, ja, ik ben van de schutters, maar nu niet. Hoe voelt u zich nu? Goed, heel goed. Ongelooflijk, niet te geloven. We hebben gewonnen, meer kunnen we niet zeggen. De race om de oude Limburger begon eerder op de dag met 17 schutterijen. 12 uit Nederland, 4 uit België en 1 uit Brabant. Na de pauze vanmiddag bleven er 4 over. Sint Urbanus uit Maasniel was een van de grote kanshebbers. Burgemeester Keizer van Roermond stond helemaal achter zijn jongens. We zijn er een paar keer zo dichtbij geweest. En dit jaar moet het gebeuren en gaat het gebeuren. Maar helaas mocht het niet zo zijn. De buksmeester miste en toen was het afgelopen voor Maasniel. We zaten er dichtbij weer, maar het is ook heel snel gebeurd, maar ja, helaas. Ja, hoe kon dat gebeuren? Ik denk dat dat begrijpelijk is. Hè. Iedereen heeft er hinder van de wind.
En als je dan de rust moet bewaren en eventueel ook nog een tijd nood verkeert, ja, dan kan het gebeuren, helaas. Binnen enkele minuten wiste ook de schutterij van Nattehoven en ook die schutterij vloog eruit. Enerzijds is het altijd jammer als er wordt misgeschoten. Maar het feit dat wij zo ver zijn gekomen en dit hebben behaald is voor ons een uitermate super geslaagde dag. En ja, er moet niemand missen of we winnen het. Zo simpel is het. Helaas is het niet gelukt, maar ik ben uiterst tevreden. Schutterij Sint Martinus uit Azeraai, ook een van de favorieten, werd uiteindelijk tweede. Dus afgelopen en uit. Ja, jammer, wat is jammer. We hebben een perfecte prestatie hier neergezet. We zijn op een heel mooie plaats gekomen, een tweede plaats. Wat voor gewoon ergens niet gedacht hadden. We zijn er vanuit gegaan. Als we bij de 10 komen, dan hebben we wat geweldig gedaan. We zijn dan op 1 plaats na van nummer 1 gebleven. Ja, het is gewoon, het is af, het is geweldig. De burgemeester van de gemeente Meeuwen-Gruitrode, waar Ellicom onder valt, heeft al aangekondigd dat het OLS 2002 in Ellicom plaatsvindt. Ik heb net een overleg gehad met de voorzitter van onze schutterij en daar blijken inderdaad dus in Ellicom wel de nodige terreinen te liggen die kunnen voorbereid worden op de inrichting van het OLS volgend jaar. En wat gaat u nou doen? Oh, toch nog wel even een paar uur tussendoor. In een leuke stemming. De wereld is niet vergaan. Zeker niet. Tientallen. Flinke winst voor het Oud-Limburg Schuttersfeest 2001 in Boshoven. Het OLS trok gisteren en vorige week zondag samen ruim 75.000 bezoekers. En die waren goed voor een winst van $500.000. Vorig jaar verregende het OLS in Baarlo nog. Het evenement trok daar niet meer dan 25.000 bezoekers. En dat was net genoeg om kiet te spelen. Dit jaar blijft er na aftrek van de vaste kosten $500.000 over. En daarmee is het OLS 2001 een van de beste ooit. Dit moet de absolute top geweest zijn. Ik sprak gisteravond nog iemand die zei, ik ben 28 keer op het OLS geweest. Ik heb nog nooit geen OLS meegemaakt zoals dit. Maar we hadden natuurlijk alles mee. We hadden het weer, de bevolking van Boshoven, de vrijwilligers, de overheid, de media. We hebben alles maar meegemaakt. Ik zou niet weten wat we nog meer hadden kunnen krijgen dan we nu gekregen hebben. De opbrengst van het feest wordt verdeeld tussen de vrijwilligers en hun verenigingen, de schutterijen en tot slot een aantal goede doelen. Welke dat zijn is nog niet bekend. Volgens Mone is nu de top bereikt. Een grotere OLS is niet meer te behappen. Wil het een feest blijven, dan denk ik inderdaad dat je dus met 75.000 mensen aan de top zit. Anders moeten er toch zo grote eisen gesteld worden en het zo strak gaan regelen dat gaat ten koste van het feest. De Belgische schutterij Sint Harlindes en Relindes uit Ellicom won gisteren het OLS en organiseert volgend jaar het Schuttersfeest. Mone verwacht dat het daar veel kleiner wordt van opzet. In Belgisch Limburg leeft de schutterij namelijk veel minder onder de bevolking. In Nederlands Limburg is het anders, bewijzen ook deze beelden. De schutters van Sint Martinus uit Azeraai die naar huis gingen met een tweede plaats werden gisteravond binnengehaald als ware helden. Duizenden toeschouwers langs de kant. Het thema dit keer was stripverhalen en alle praalwagens werden met oude legervoertuigen voortgetrokken. De stoet eindigde met de praalwagen van bloemenkoningin Esther. Van allemaal die oude fragmenten is het ook mijn favoriet. Uit Leeuwarden, het Pasveerkorps.
in de stromende regen het Pasveerkorps uit Leeuwarden. Zondag zijn ze dus weer te zien in het stadion. En de uitzending van zondag en maandag hier in het WMC-café vol op beelden van de optredens dan. U zou misschien kunnen denken dat mensen alleen hun straten en hun huizen zouden versieren op het moment dat het Nederlandse elftal een groot toernooi speelt en alles bedekt is met oranje. Nou, daar vergist u zich in, want tijdens het WMC ademt Kerkrade de kleur paars. Kijk, versieren op zichzelf, ja, dat gebeurt allemaal door een vaste groep. De gedachte is allemaal gegaan van er moet zoveel mogelijk nu doorin betrekken. Dus we hebben dus gedacht, we kunnen een wedstrijd uitschrijven. Waar dus het mooiste woonkamerram gaat versieren. Pastoor van Oost hebben we dus benaderd met 2 anderen voor te jureren. En dat is dus gisteren gebeurd. En ik moet zeggen, de ramen zijn heel verschillend, modern en klassiek. Maar er zijn hele mooie woonkamerramen bij en daar zijn we gewoon trots op. Het WMC, ik vind gewoon, dat had zoveel dat we echt stolz als Kerkreutscher moest zien. Dat we het WMC gewoon mitmachen darf. Ik vind dat gewoon een ganze jaar dat we als Kerkreutscher dat mitmachen darf. We zetten ook nu niet voor nu het schönste op de wereld wat de Herriot had gemaakt. Is als Kerker, wenn het zingen laat, dus ook wenn het muziek maakt. Nou, we hadden dat gehoord van de straatprijs en ook sowieso zonder die straatprijs doen wij aan alles mee. Ook als voetballen is, hebben we alles oranje. Dat wordt gewoon spontaan gedaan. We hebben hier een zekere meneer Greven, die woont boven ons, schuin boven mij en die organiseert eigenlijk veel, die komt aan veel materiaal. Nou, dat wordt gewoon in een werkgroep besproken en dan horen we, ja, we gaan een feestje doen, we gaan meedoen. Dan doet iedereen spontaan mee. Hè. Je kunt bij hem dan ook wel artikelen, haalt hij met de grote massa. Dan kun je ze bij hem ook eigenlijk kopen. Van de Venlo's effectenbedrijf op zwarte lijst. En bouwvakkers nemen voorproefje op vakantie. L1 Nieuws met Chris Nemet. Dames en heren, goedenavond. Een schuttersfeest zonder kogels. Dat is ongekend in de historie van de Limburgse schutterijen. Zondag zal er in Maastricht tijdens het federatiefeest van de Zuid-Limburgse schutterijen geen schietwedstrijd gehouden worden. De president van de rechtbank schorste vanmiddag een deel van de vergunning voor het feest, waardoor het schieten onmogelijk wordt. Tegen beter weten in gingen de voorbereidingen aan de schietbomen door. Tot het moment waarop de mannen door de L1-verslaggever op de hoogte worden gebracht van het nieuws. En dan gaan de kopjes hangen. Alles is vergeefs geweest, ook al gaat het feest gewoon door. Voor mij niet. Voor mij niet. Ik heb daar 2 jaar aan gewerkt. Ik heb met mijn lui van de vereniging hebben we daar enorm veel werk aan verzet. Het was heel lastig allemaal. We waren blij dat we iedereen zoiets over de streep hadden. Tot er een goedkeuring gaf. Ja, en als het dan achteraf zo moet aflopen, is dat voor ons natuurlijk een enorme domper. De hele aanloop naar de beslissing van de bestuursrechter is een bizar verhaal. 2 jaar geleden kreeg de Maastrichtse stadsschutterij het federatiefeest toegewezen. Binnen de gemeentegrenzen is eigenlijk geen geschikte ruimte. Toch werd gekozen voor een terrein bij Wolder aan de Belgische grens. En ook al lagen er woningen in het Schootsveld. Pas in november afgelopen jaar worden de bewoners en landeigenaren ingelicht en wordt er om toestemming gevraagd. En dan volgt een aaneenschakeling van blunders. De schietrichting wordt steeds verschoven om iedereen te plezieren en er wordt ook onhandig omgegaan met verzekeringen. En kortom, de organisatie krijgt steeds meer problemen met de bewoners.
Ik verwijt ten eerste dat ze veel te laat begonnen zijn. Ze wisten het 2 jaar van tevoren en ze zijn het eind van het vorig jaar begonnen. En ten tweede verwijt ik de leiding dat ze dat wel erg met de Franse slag. En misschien moet ik dan met een half oog ook kijken naar de gemeente met de Franse slag hebben gedaan. En dat vind ik vooral erg voor al die vrijwilligers die zich con amore hebben ingezet. En eigenlijk door de leiding of het bestuur, weet ik niet, of van de organisatie in de steek zijn gelaten. De organisatie verwachtte zondag 30.000 bezoekers, maar of die nu nog komen? Als wij dan straks 10.000 mensen krijgen, dan mogen we echt op ons hart kloppen. Ben ik al tevreden. Maar de financiële consequenties wat eruit vloeit, die kan ik pas eigenlijk maandagmorgen vaststellen. Nu nog niet. De schietbomen die vanmiddag overeind zijn gezet, zullen zondag overeind blijven als een symbool. Het vanuit Venlo opererende bedrijf World Investment and Trading Group is op de zwarte lijst geplaatst. Met Chris Nemet. Dames en heren, goedenavond. In Venlo is een loods vol met huisvuil in brand gevlogen. De brand is vermoedelijk ontstaan door broei. In deze loods van afvalverwerkingsbedrijf gesteld. Dat waren de schutters vanmiddag op het mini-OLS in Maastricht. Tijdens het schutterstreffen mocht geen schot gelost worden. Een man die in het schootsveld van de schietbomen woont, dwong afgelopen vrijdag via de rechter een schietverbod af. Van de verwachte 30.000 gasten kwamen er naar schatting 10.000 opdagen. Dit zijn unieke beelden. Een Zuid-Limburgs federatiefeest waarbij alleen het oog van de camera gericht is op de schietbomen, op de bulkes. Hier is hoe dan ook iets gruwelijk misgegaan in de voorbereiding. Ja, dit is eigenlijk geen schuttersfeest zonder schieten. Tenminste, dat is mijn mening. Als je een schuttersfeest hebt, daar hoort gewoon het schieten bij. Dit is geen schuttersfeest. Dat kan toch niet? Ja, hoe moet dat her als dit door blijft gaan? Als je gaat voetballen heb je een bal, hè? Werkt niet, hè? Ja, zo simpel zit het. Gevoelens, maar ook harde verwijten richting organisatie en gemeente. We zijn dat al 300 jaar gedaan. Dus dat moet veel het weten niet. De gemeente niet weten toch niet wat dat is. Ja, dat is toch gewoon een aanfluiting. Een regelrechte aanfluiting is dat. Domme organisatie, hè? Dat is het eerste wat je moet organiseren. Dat je moet zorgen dat je kunt schieten en dan kun je de rest ook verder borduren. Maar dat is niet zo. De organisatie vindt niet dat ze gefaald heeft. Wij hadden toestemming. De toestemming is ingetrokken. En we kregen geen enkele kans meer voor het herstellen. Als zo de gemeenschap zo moet gerund worden door 1 man, dan zeg ik nee, dat kan bij mij niet te binnen. U heeft daar geen begrip voor? Ik heb daar geen begrip voor. Vooral de motivatie van die man vind ik vind ik niet correct. Laten we daarop houden. Vanaf 4 uur is er geen programma meer tot in de late uurtjes. Hoe groot de financiële schade is, moet nog blijken. Supply
Het WMC blijft pech hebben, want ondanks dat er toch een groot aantal toeschouwers zijn, blijft de regen met bakken uit de hemel vallen. Maar de deelnemers die hebben weinig keuze. Die moeten toch met deze regen de grasmat op. De eerste beelden van de Mars- en Showwedstrijden van dit weekend. Straks nog veel meer met onder andere beelden van het Jachthoorn en Trompettenkorps Edelweiss uit Heerlen. Hier aan tafel voor de wekelijkse stand van zaken, voorzitter van de WMC, Huub Bokman. Meneer Bokman, welkom. De bezoekersaantallen, laten we daar maar eens mee beginnen. Vallen ze mee of tegen? Nou, als je dus bedenkt dat het gisteren vreselijk slecht weer was, dan valt het mij nog reuze mee. Ja, het stadion was goed gevuld, hè? Tussen de 10.000 en 11.000 toeschouwers gisteren. En vandaag nog een paar duizend toeschouwers erbij. Ja, het is redelijk goed weer, dus dat belooft heel goed. De komende week natuurlijk zijn er een aantal hoogtepunten. Daar moeten ze echt massaal gaan komen, hè? De Mars en Show-wedstrijden, daar verwacht ik ontzettend veel publiek. Dus als je die nog wil meemaken en niet wil wachten tot 2005... Ja. Dan moet je absoluut zorgen dat je er de volgende weekend bent. Zaterdag en zondag weer in het Parkstad Limburgstadion. Rodehal wordt moeilijk, want die zondag is uitverkocht al. Rodehal is helemaal uitverkocht op zondag. Maar goed, op zaterdag zijn er ook nog schitterende korpsen te beluisteren. Tuurlijk, dus u bent van harte uitgenodigd. En deze week zijn er nog wat concerten hè? Op diverse locaties in Kerkrade. Mensen kunnen natuurlijk altijd het WMC-bureau bellen voor het exacte programma. Even naar de jubileumdag donderdag. Een hele belangrijke dag, 50 jaar WMC. Wat gaat er dan allemaal gebeuren? Nou, zoals te doen gebruikelijk beginnen we dus met een mis. Die wordt opgeluisterd door het mannenkoor Venlo. Uit Venlo? Uit Venlo. Onder leiding van Kerkrade naar Gerwilla. Precies. Dat is de connectie natuurlijk. Ja, uiteraard. En vervolgens is er dan een gezamenlijk ontbijt. We worden ontvangen voor het gemeentehuis. En ik denk dat een van de hoogtepunten zal s'avonds het concert van Boon Jol zijn.
Hopelijk is er goed weer, want dan kan dat concert buiten plaatsvinden. Met Henry Adams. Ja. Uiteraard hebben we net Ja. beluisterd. Ja, precies, ja. Henry Adams met een Spaans buitenconcert. Want het kan eventueel buiten? Ja, dat is de bedoeling, hè, om echt die Spaanse sfeer te creëren. Ja. En wij zijn van plan om 's middags zo tegen 4 uur met een aantal korpsen naar de Stationsstraat te trekken. Waar 50 jaar geleden de marswedstrijden begonnen zijn. Om dan nou eens even in die nostalgische sfeer... Ja, want dat gebeurde niet in het stadion toen, hè? Want het gewoon buiten op straat, tussen het volk. Ja. Iedereen zat aan de kant met volgens met mij koffie. was het helemaal in het stadion toen. Nee, volgens mij ook niet. En moest het dus gewoon in een of andere straat gebeuren. Ja. En daar is het begonnen. Ja. En daar willen we nog een keertje terug gaan. Ja. Even naar de optredens die er bijvoorbeeld zijn in het Stadspark. Afgelopen donderdag moest Jacques Vinders tussentijds weer stoppen. Want het blijft toch een beetje een probleem met dat geluid in de Rode Hal en het Stadspark. Ligt zo dicht bij elkaar. Hè? Is daar nog naar gekeken? Nou, er is een voortdurend contact tussen de Rode Hal en het Stadspark. En daar waar het mogelijk voor problemen tot problemen leidt, dan wordt er naar elkaar toe doorgezeind even zachter. Ja. Nou, met Jacques Vinders is dat op een hele goede manier opgelost. Jacques, even stoppen, want uiteraard... En deze week wordt dat ook gecommuniceerd. Ja. Dus die optredens in het Stadpark gaan gewoon door? Gaan door, met die opdracht geen overlast voor de Rode Hal. Oké. Meneer Bokman, dank u wel. Fijne jubileumdag donderdag. Dankjewel. Goed, voor al het andere nieuws buiten het WMC zijn ze natuurlijk weer hier. Net als vorige week en de week daarvoor met het WMC-lied Flux-Out. Het schieten op het Zuid-Limburgs Federatiefeest in Wollo-Maastricht, oftewel het Kleine OLS, gaat niet door. De Belgische buurman wilde geen kogels in zijn tuin en kaartte het aan bij de rechter. En nu mogen op het feest alleen de buksen geshowd worden. Het schuttersfeest, dat gaat wel door. Maar er mag niet worden geschoten. Dat heeft de rechtbank in Maastricht afgelopen vrijdag nog besloten. Misschien dat de organisatie dan die Belg wel schieten kan. Van het nieuws krijgt men niks mee, hier bij het WMC. Gelukkig is er dit café, hier bij het WMC. Wij zingen voor, u zingt maar mee, hier bij het WMC. Van het nieuws weet u nu dit, dat daar ook muziek in zit. Van het nieuws weet u nu dit, dat daar ook muziek in zit. Ja, en de nationale troeteljunk Herman Brood heeft zelfmoord gepleegd door van het dak van het Hilton Hotel af te springen. Normaal spot je niet met zoiets, maar Brood zei zelf, maak van mijn begrafenis maar een feestje. En de manier waarop hij zich van het leven nam, paste bij zijn levensstijl. Hij had er echt geen zin meer in en klom dus maar naar boven. Morgen wordt hij gecremeerd. Brood eindigt in de oven. Hij kreeg waar hij om vroeg. Op het Hilton was hij high genoeg. Van het nieuws krijgt men niks mee, hier bij het WMC. Gelukkig is er dit café, hier bij het WMC. Wij zingen voor, u zingt maar mee. Waar? Hier bij het WMC. Van het nieuws weet u nu dit, dat daar ook muziek in zit. Van het nieuws weet u nu dit, dat daar ook muziek in zit. En dan nog een internationaal nieuws. In Papua Nieuw-Guinea is het slecht afgelopen met 2 mannen die aan het vissen waren in een rivier. Ja, ze werden aangevallen door piranha's, waarbij de mannen in hun edele delen werden gegrepen. De vleesetende vissen werden gelokt door de urine. Wij geven u deze raad. Als u in Nieuw-Guinea wilt gaan vissen, dan moet u, als het even kan, niet in het water pissen. Want echt, zonder flauwekul, als ze bijten, bent u echt de lul. Van het nieuws krijgt men niks mee, hier bij het WMC.
Gelukkig is er dit café, hier bij het WMC. Wij zingen voor, u zingt maar mee, hier bij het WMC. Van het nieuws weet u nu dit, dat daar ook muziek in zit. Van het nieuws weet u nu dit, dat daar ook muziek in zit. Dank u wel. We zijn weer op de hoogte, gelukkig, van wat er allemaal gebeurd is afgelopen week in Nederland en daarbuiten. Nou, we hebben eerder deze uitzending al mooie showbeelden gezien van de mars- en showwedstrijden zoals die gisteren plaatsvonden in het Parkstad Limburg Stadion. Tijd om in deze uitzending nog een keer terug te gaan naar het stadion voor wat hoogtepunten. De mars- en showwedstrijden. Dit is feest. Dit is feest. Dit is revanche waar we veel jaar op gewacht hebben. Veel tranen. De marswedstrijden Champion Division staat aangetreden het jachthoorn- en trompetterkorps Edelwijs uit Heerlen, Nederland. In het voorlaatste weekend waren er slechts 2 Limburgse deelnemers. Eentje daarvan was het jachthoorn- en trompetterkorps Edelwijs uit Heerlen. 4 jaar geleden behaalden zij een teleurstellende 2e prijs. En nu jagen ze op revanche. Jaar geleden toen hebben we
dus geen eerste gemaakt. En nadat de uitslag dus bekend was en door dus gezegd was voor een tweede prijs, was ik van ja, we stonden allemaal aan de grasmat genageld. En vandaar hebben we gezegd, nou, over 4 jaar kunnen we werken toe. En dan zullen we laten zien dat we wel degelijk een eerste moeten. Onze dirigent zit met de Strauss-orkest in Oostenrijk. En daar hebben ze gezegd van ja, de zomer, het valt toevallig allemaal samen. En ik hou toch graag het willen metmaken. Ik mag het dan wel, dat is waar niet zie je. Vandaar dat we dus een telefonische verbinding hebben met een gsm. Ik heb ook zelfs gehoord dat op de achtergrond zeer waarschijnlijk het ganse Strauss-orkest met worden. Dus daar waren de goede zangers bestemmen. En die hebben dus via de microfoon en geluidssprekers erop aangesloten. En zo, op die manier hebben ze dus het kunnen metmaken. Goed, oké. Ja, heel gedaan. Wacht even, Nicole, wacht even, die vrouw. Oké. Rustig. Ja, het ging goed mee. Voor de eerste keer? En ik heb het al een paar keer metgemaakt. Ja, en dan zit ik het altijd bij ja. Dus ik voel precies wat die gasten dus op dit moment doormaken. En dan krijg je die ontlading dus, nou, die stress die moet weg. Ja, dan wil dat ei kwijt werden. Even. Ja, een prachtige... Ja, dan.
Klein OLS genoemd, is toch tevreden met de opbrengst van het schuttersfeest van afgelopen zondag. Doordat op het schutterstreffen in Maastricht niet geschoten mocht worden, bleven veel bezoekers weg. Maar ondanks de tegenvallende drukte heeft de organiserende schutterij geen verlies geleden. Afgelopen vrijdag dwong 1 Belgische bewoner die in het schootsveld van de Schietbomen woont via de rechter een schietverbod af. Hierdoor lieten veel bezoekers het gisteren afweten. De Maastrichtse stadsschutterij die het feest organiseert had gerekend op 30.000 bezoekers. Uiteindelijk kwamen er 10.000 opdagen. Als we kiet spelen, dat we alles netjes kunnen betalen en dan zijn we wel tevreden. Gezien de situatie affaire wat we gehad hebben en het weer wat we dus mee hebben gekregen, dat vinden we toch nog wel een positieve inslag voor het hele feest. Als we dat niet hadden gehad en we hadden een regenbui gehad, dan was het inderdaad een heel debakel geworden. Toch nog 10.000 mensen komen opdagen. Bent u tevreden over dat aantal? Dik, heel dik tevreden. Daar ben ik echt trots op dat ze dus solidariteit met ons hebben getoond. Zowel de schutters als de mensen van Maastricht, dat ze toch zo'n grote getalen aanwezig zijn. Want het schuttersfeest is normaal na de prijsuitreiking rond 9 uur, half 10, is bijna ten einde. Maar gisteravond waren ze hier om 10:30 nog echt een hele gezellige sfeer was er nog. De organisatie van het schutterstreffen had gerekend op 50.000 gulden winst. Dat geld was bedoeld voor de clubkas van de schutterij. Wat voor gevolgen heeft dat dan voor de club? Ja, gevolgen weet ik niet 1, 2, 3. Maar je kunt natuurlijk iets reserveren voor naar de toekomst. En nu zullen we iets langer moeten tot vernieuwing toe zijn. Bijvoorbeeld het geweer, noem maar op allemaal. Volgend jaar vindt het Zuid-Limburgs Federatiefeest in Grevenwicht plaats. Rijksbouw.